Het symposium was bijzonder levendig. Ik vond het ook mooi dat er veel jonge mensen waren. Ik vond het ook mooi dat er behoorlijk felle discussie was. Op een gegeven moment was er een leerlinge van het voortgezet onderwijs hier. Die zei van ja, de manier waarop wij worden behandeld is niet eerlijk. We kunnen nooit op tegen de Hollandse kinderen die hun leven lang Nederlands hebben gehoord. We kunnen nooit dezelfde hoge cijfers halen. Dus het moet anders, zei ze. Dat kwam recht uit haar hart en dat gaf denk ik ook aan de kern van het probleem. We zijn natuurlijk hier ver van Nederland, 9000 kilometer, 5 tijdzones. Dus dat je het onderwijs hier anders moet inrichten dan in Nederland is voor mij alleen maar logisch. Hoe zou het ingericht moeten worden, denkt u? Nou, je hebt hier te maken met een eiland dat meertalig is, waar het Papiaments de belangrijkste taal is, of tenminste de moedertaal is van verreweg de meeste eilanders. Daarnaast hoor ik ook Spaans, ik hoor Engels, er is natuurlijk ook Nederlands. Dus ik denk dat het belangrijk is dat al die talen ook een plek krijgen op school. En er is in Europa wel op een aantal plekken in Europa, ook in Friesland, maar ook in Spanje, bestaat het fenomeen van de drietalige school, drietalig onderwijs. Onderwijs in de taal van thuis, onderwijs in de nationale taal van het land waar je bij hoort. Dus dat is in dit geval Nederlands. Maar ook onderwijs, en daar ook op jonge leeftijd mee beginnen, in een grote internationale taal. Dus in het Engels of misschien wel in het Spaans. Nu bent u ook druk bezig om te helpen om het Papiaments in het handvest te krijgen. Kunt u vertellen wat de voordelen daarvan zijn? Nou, dat Europees handvest, dat is een manier die heel veel landen in Europa op initiatief van onder andere Nederland met elkaar hebben afgesproken van zo moeten we omgaan met minderheden. Dat is gebeurd aan het eind van de jaren 90 van de vorige eeuw. En ja, het is voor mij alleen maar vanzelfsprekend. Bonaire is nu onderdeel van Nederland. En daarmee is het handvest in principe nu ook al rechtsgeldig op het eiland Bonaire. Het enige wat nog moet gebeuren is dat het Papiaments wordt toegevoegd aan de lijst van het te beschermen talen. En ook dat het openbaar lichaam Bonaire en de Nederlandse Rijksoverheid samen afspreken welke onderdelen van het handvest ze precies van toepassing willen verklaren op Bonaire. Het gaat om de taal in de media, taal in het onderwijs, taal bij de rechtbank, taal in het economische verkeer. Er zijn heel veel onderdelen. En ik denk dat het kan grote voordelen hebben. Maar aan de andere kant betekent het handvest ook huiswerk. Het betekent ook verplichtingen, zowel voor het openbaar lichaam Bonaire als ook voor Nederland, om er samen aan te gaan werken. En ook om de taal gezamenlijk verder te ontwikkelen. Ik ben nu een kleine week op Bonaire en als ik hier rondloop en ik kijk om me heen en ik zie dat geldautomaten, dat je daar geld kunt opnemen in het Papiaments, dat er enorm veel Papiaments wordt gesproken, dat heel veel media ook in het Papiaments zijn. Dus ik denk dat het Papiaments in vergelijking met heel veel minderheidstalen in Europa er eigenlijk heel goed voor staat. Toch denk ik dat het goed is, ook vanwege alle ontwikkelingen sinds 10-10-10 en het feit dat de bevolking groeit, dat mensen op Bonaire denken en dat de Academia Papiamento denkt, ja, van ja, we moeten wel een aantal dingen doen om ervoor te zorgen dat onze taal die goede positie blijft houden.